Oké, STEENBOK, we gaan even kijken wat komt op in de maand van maart voor jullie. Alright, als in de maand van maart, in de eerste weken hebben wij de energie van de dove. En het eind is hier. Mensen nou recognize dat een ramli op boodschappenman of iemand gebruikt zijn macht in de verkeerde manier. En nou een eind is voor deze man. Dus het is een situatie waar sommige van jullie kunnen getrouwd zijn met een ramli of boodschappen. Of is je boss of iemand dat heeft een machtige positie of iets gedaan dat was niet door de bocht. Een eind komt voor deze persoon omdat mensen recognizen dat deze man, het kan je man zijn, het kan je boss, je supervisor of iemand die heeft macht of iets gedaan. En hij was niet goed bezig. Mensen recognize en bring een eind daaraan. De STEENBOK, dit is best wel goed. Je wordt succesvol over een situatie. Goed nieuws komt in de eerste week van wekens dat mensen recognize dat iemand probeert zijn macht iets door te krijgen en komt daar niet goed van af van wekens dat mensen recognize dat deze man probeert iemand anders some soort van nieuwe start te geven on de valse benodigdheid en doordat stapt iemand binnen en zegt nee. Dus je krijgt goede nieuws over een problematieke situatie. Dus dat is goed. Ik zie dat een Scorpion man en zijn vrouw is in een heleboel problemen. Een Scorpion man en zijn vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize. Een eind is hier voor een Scorpion man en zijn vrouw. Mensen recognize dat deze Scorpion man en zijn vrouw hebben iets gedaan. En mensen nou recognize dat deze twee mensen hadden de waarheid niet gesproken over iets. Dus daar komt een eind. En ik zie problematieke situatie voor deze man. Deze man nou maakt zich zorgen omdat deze man recognize dat hij en zijn vrouw is te ver gegaan. En doordat die heeft hem echt gepakt voor wat hij heeft gedaan. Oké. Dan in de tweede week beoordelen of een bank of financial institution. Mensen nou recognize dat een bank of financial institution heeft heel veel geld genomen en hebben geld niet uitbetaald. En vanaf daar komt problematische situatie, want jullie krijgen de geld terug. Omdat deze bank financial institution of ik ken dat deze bank dat was problematische situatie en een groot beoordeling komt op aan deze bank voor iets wat ze hebben gedaan. Dit is in je tweede huis. Een cycle is nou over omdat mensen recognize dat een bank of financial institution heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Geen nieuwe start voor een maagman. Dat mensen nou recognize dat deze maagman van een onderland heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Deze maagman heeft iemand geholpen om some soort of oneerlijke situatie te doen tegen jullie STEENBOK. En doordat hij wordt gepakt, is een situatie waar deze man is te ver gegaan. En whatever dan problemen is, waarom hij af jou teken kan werken met de situatie, een eind komt op voor deze maakman. Oké. En dat is goed. In your house, success op the workfloor, success with the work. Mensen recognize dat je bent goed bezig met wat je doet. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe start door mensen gaat even connect met jou om te vragen voor je service of je hulp. Want mensen recognize dat je bent wel goed in wat je doet en dat is wel positief. Liefde komt op in de derde week. Sommige van jullie, ik zie de rechter komt keihard op een oude koppel. De rechter recognized dat een oude koppel heeft iets gedaan in het verleden. Dat was niet boven water. En de rechter gaat een tweeling man en zijn vrouw pakken voor iets wat ze hebben gedaan in het verleden. En dus kan je oma, opa of zo. En het komt even boven water. Geen succes voor een weegschaal. Mensen recognize dat de weegschaal af jullie zitten teken te werken samen met de stier. En doordat komt geen succes voor een weegschaal. Jullie krijgen een nieuwe start, een weegschaal niet.
Problematische situatie voor een ram. Mensen is nou van op de hoogte dat deze ram heeft iets gedaan. En deze ram hebben samen met een boodschapperson gecollaboreerd. Heleboel data en informatie. Mensen nou recognize dat een ram was niet goed bezig. En een ram heb je teken gewerkt samen met een waterman en een boodschapperson. En het komt nou boven water. Blossom van de abundance, volmacht. Jullie krijgen een heleboel dingen terug. Als je hebt iets kwijtgeraakt, je krijgt het terug. Mensen recognize dat een weeskal zit samen met een kreef om chaos te creëren voor u en je familie. En mensen nou recognize wat deze weeskal heeft gedaan. En ik zie dat deze weeskal wordt gepakt. Voor sommigen van jullie is een weeskal, voor sommigen van jullie is een waterman. Wordt gepakt omdat mensen recognize dat deze persoon probeert some sort of a chaos rond u en je familie te creëren. En die worden gepakt. Dan we zien dat verdriet voor een waterman en een weeskal. A tower moment is hier voor een waterman en een weeskal. Mensen recognize dat deze waterman of weeskal probeer some sort of a documentatie of informatie te geven aan een leerpersoon. En creëer heleboel chaos. En doordat wordt deze man gepakt. Omdat mensen recognize dat deze man was niet goed bezig. A tower moment levens en opstommeling voor deze man. Is het je man? Dat is een waterman of een weeskalman. Als het een waterman of een weeskalman, mensen gaan nou achterkomen dat wat deze waterman en weeskalman heeft gedaan. Eind is hier. Je eind je karma met een leerman en een leervrouw. Dat was een karmatische situatie dat sommigen van jullie hebben mee te maken. En een jong leerman en een leervrouw, of een jong vis, of een jong visvrouw, of een visman, heeft iets gedaan dat we. En jij bent zoiets als, ik heb genoeg van jou. Nou, ik breng een eind hier aan deze situatie. Vanwege doordat het is iets dat je snapt iets niet, of ik weet het niet, hoe makkelijk moet het uitgelegd. En nou, ik ben hier klaar. Als jij bent niet van op de hoogte wat je doet, geef het aan iemand anders om even te bekijken. Dus het is een situatie waar een man, een waterman probeert te creëren chaos voor jullie dames. En jullie dames staan stevig in de schoenen en zeggen, ja nou, ik weet het niet als jij niet snapt wat je zit om te doen, maar hier heb ik geen meer zin in, omdat dit is een situatie waar je zit gewoon een spelletje te creëren en daar heb ik geen zin in met jou. Dus sommige van jullie vrouwen, het is in een relatie met een ramli of boodschapperman, je brengt een eind naar de relatie, je bent zoiets als, ik heb hier genoeg van. Dus heel veel van jullie, dat is getrouwd of zo, gaat een eind maken om some sort of relatie, vanwege dat je recognized, hier is geen, je hebt geen zin meer in een situatie. Dus een eind komt, waar sommige van jullie gaat behind some sort of a connection dat je heeft. Oké, en je wordt succesvol daar. Je besluit nee, niet meer. Dit situatie gaat niet verder. Ik ga geen spelletje hierin doen. Dus hier, behind deze problematische situatie, ik neem mijn leven terug. Verdriet voor een Scorpion person. En als je bent in een relatie of je bent connect met een Scorpion person, verdriet voor deze person, omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw had iets niet goed gedaan. Mensen komen achter een buitenlandse mensen op kantoor dat heeft iets gedaan. Het beoordeling komt op aan deze buitenlandse mensen vanwege dat deze persoon heeft iets gedaan en ze wordt gepakt en aangevraagd en hebben ze vinger daarop gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus is iemand dat doet service vanuit een andere bedrijf vanuit het buitenland, ik een internationaal bedrijf, dat heeft iets gedaan dat was niet door de boek en ze hebben ze daar aangepakt voor wat ze hebben gedaan. Ik zie dat sommige van jullie recognize dat je ouders in het verleden kunnen iets hebben gedaan en nu ze wordt gepakt daarvoor. Dus het is een situatie waar
Het is iets wat je was niet van op de hoogte, maar je ouders worden gepakt voor iets wat ze hebben laten door de bocht of iets laten doorgaan. Dat was niet van toepassing. En je oma of je ouders, het komt terug dat ze moeten best wel daar om de rechter is hier voor wat ze heeft gedaan. Mensen proberen, zoals de mensen proberen data en informatie van jou om te krijgen. Dat was niet van toepassing. En het is zoiets als iemand ogen op zit te kijken en recognize. Deze mensen moet eigenlijk geen informatie even vragen, want omdat iemand anders zit daar om te werken. Waarom deze waterman wil wel informatie van jou? Deze persoon heeft geen recht hierop. En ik zie dat die gaat deze weeskalman even pakken voor access en data en informatie van sommige van jullie jonge vrouwen, omdat hij had geen recht of niemand had hem de recht gegeven om je data en informatie. Dat is een waterman, een weeskalman of een waterman dat wordt gepakt voor de access van je data en informatie. En ik zie dat de mensen zeggen, nee, hier, je hebt geen recht daarin. Je mag hier eigenlijk niet. Vanwege is een situatie waar sommige van jullie hebben. Een situatie dat is aan de gang en mensen zitten daar aan te kijken. En dan een man zit te pleasure seek en access je data en informatie. En ze brengen het tot een einde. Hier zien wij beoordeling op een groep mensen dat zit iets te doen dat was niet door de bocht. De rechter komt binnen en staan en besluiten dat geen meer informatie wordt geaccepteerd of doorgegeven. Dat is niet, is zoals als mensen zitten allerlei data en informatie op te vragen en de rechter staan daarin of mensen in authority zeggen nee. Je mag hier geen meer data en informatie access van de persoon. Oké. Geen nieuwe start voor Ram Leo of Boldschatten en tweeling. Mensen nou recognize geen succes voor een jong stiermaak of steenbok. Een jong stiermaak of steenbok was op zoek naar some soort van nieuwe contractual overeenkomst. Een weeskalman probeert deze jong stiermaak of steenbok soms soort van nieuwe start te geven. En de mensen hebben dikke klippen, want ze recognize dat deze weeskalman was niet goed bezig met wat hij zit om te doen. En het is zoiets als een weeskalman zit te vragen en wil dit en wil dat. En mensen, jullie zijn zoiets als, ja, ik heb alles aan jou gegeven, wat meer. En dan iemand recognize, hey, deze persoon heeft geen recht om data en informatie op te vragen, dus nee. Oké, nou zien wij, yes, dit is best wel een Scorpion man. Kunnen tijd krijgen voor access en access documentatie. Dus is zoals sommige van jullie hebben een oude werkgever en deze oude werkgever heb je documentatie access en je bent heel lang weggegaan en mensen recognize wie deze persoon is en hebben deze persoon gepakt. Het eind is hier voor een family of boodschatten. Mensen nou recognize dat deze Scorpion man is de vader voor een family of boodschatten. En van daar wil deze Scorpion man some soort van data en informatie pakken. Om zijn kind te helpen. En ik zie dat mensen hebben het helemaal dik gekrapt en zeggen nee, het gaat niet lukken. Dat is een heleboel mensen en het is een situatie waar mensen dat is in some sort of positie, die denken dat ze kan alles en wat doen. En daarom is daar verandering dat komt op in Nederland, dat je mag mensen informatie niet pakken. Heleboel van jullie dat had karma with a family of boodschatten, it is now over. Een eind komt op voor deze mensen. Mensen recognize wie deze family of boodschatten person is en behind dat situatie. Goed nieuws komt in de eerste week en some sort of a problematic situatie met je financial situatie is now over.
En ik zie dat sommigen van jullie worden gevraagd om in team te gaan werken. Yes, omdat mensen recognize that your work is echt good. Dus dit is zeer, zeer positief. Dan we zien dat een steerman of een ram probeert some sort of a new start te krijgen. En het is een nee. Vanwege dat mensen recognize deze man is en was niet goed bezig. Oké. Je krijgt een groot succes met data en informatie dat je hebt opgeleverd. Krijg je een groot succes in een situatie omdat mensen recognize dat je bent eerlijk en oprecht met wat je doet en je laat zien dat je hebt niks te verbergen. Hele data en informatie komt uit over een Scorpion koppel en mensen eind komt voor een Scorpion koppel. Whoever deze Scorpion koppel is en whatever ze heeft gedaan was niet op de normale staat van het zaak en ze nou beëindigt een situatie voor een Scorpion koppel. Nou, jullie krijgen echt goede kaarten. Jullie krijgen de genezen van de tijd, dat is goed. Open up your heart naar liefde. De deur naar liefde is geopend. Een heleboel mensen gaat je helpen. En jullie vrouwen dat is op zoek naar liefde. Liefde komt best wel binnen. Voor jullie vrouw, omdat mensen gaat even recognize dat je bent eerlijk en oprecht met wat je doet. En de energie van blossom van abundance. Dit betekent dat volmacht van abundance komt op, omdat mensen recognize dat je bent eerlijk en oprecht in whatever the service dat je geeft. En doordat krijg je heleboel nieuwe contractual overeenkomsten van wekens dat mensen gaat recognize dat wat je doet alles is duidelijk te transfer en trapbaar. Dus dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste, tot de volgende keer.